Hallo, leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe video. Ik ben Jeroen. Ik ben Bianca en ik ben aan het werk. Dus we mogen jou verder niet meer storen. Het is op zich wel leuk om jou aan het werk te zien. Dat kunnen we ook gewoon filmen natuurlijk zo. En dan blijf ik zo staan. Wacht, volgens mij moet ik ook even aan het werk. Nee, we hadden het al gezegd in de video van vorige week. We gingen verhuizen. Nou, jij bent al bij het balkon bezig. Dus ja, dat is niet hetgeen wat we als eerste aanpakken, zeg maar. Jouw bende op te ruimen. Nou, bende spullen. Ja, bende. Je moet kijken wat er van die planten overgebleven zijn. Helemaal niks. Ja. Ik heb echt groene vingers. Komt niet hierdoor. Van de aanslag. Eigenlijk hebben we het meestal al weg. Hier hingen gitaren. Nou, die hangen er niet meer, dus dat gaat al goed. Hier stond een stapel dozen, heb je in de video met mijn favoriete boeken gezien. Nou, de meeste dozen zijn al weg. Nog wat losse spulletjes. Moet allemaal nog weg, maar ik denk zo dat we vandaag wel klaar zijn met de dozen in ieder geval voor hier. Dus dat is mooi. Schatje. Vandaag is het dinsdag, dag 2 van de verhuizing en gisteren hebben we het zware werk gedaan. Dus alle boeken en cd's die in dozen zitten, die zijn nu over naar Bianca. Hier achter mij staan nog wat kasten. Vandaag gaan we zichtwerk doen en ik begin met deze kasten uit elkaar te halen. Down, down, down. Only thing you brought me was down, down, down. Should have been a lot more around, round, round. Was looking for a love I never found. Look out the window, watch me walking away. Can't wait to see where my footsteps will lead me. All I have to say is I'm moving on. I'm moving on. Step to the man, I'm gone, gone, gone. This is not really where I belong. I wanna earn my money. Nou, dat was het zo. Die kast die kan zo in elkaar blijven zitten. Die wordt zo in één keer verhuisd. Dat is wel makkelijk. Deurtjes zijn er wel uit. Planken zijn eruit. Dus dat is allemaal zo gebeurd. Dan nu het volgende. En het volgende dat is deze bank. Dat is gewoon een IKEA bank. Dus hartstikke makkelijk om uit elkaar te halen. Dat gaan we nu doen. Wait to see where my footsteps will lead me. All I have to say is I'm moving on. I'm moving on. I'm moving on. Is trouwens misschien wel even een handige tip. Als je zo'n bank uit elkaar haalt, dan heb je altijd dit soort losse troep. En wat moet je daar nou mee? Nou, om het goed bij elkaar te houden is het handig om het gewoon weer eventjes op de plek te draaien waar het hoort. Maar dan natuurlijk niet met de bank in elkaar. Dat spreekt voor zich. Dan raak je het in ieder geval nooit kwijt. Look out the window, watch me walking away. I can't wait to see where my footsteps will lead me. Nou, dat was natuurlijk een makkie. Dan nu het moeilijkste gedeelte. En dat is alles in de auto en naar het nieuwe adres waar het 2 hoog moet. Dus lopen, wat heb ik daar zin in. Het is nu vrijdag, de verhuizing zit erop en alles heeft een plekje gekregen bij Bianca. Gitaren die hangen hier in de slaapkamer en daar ga je er straks nog meer van zien. Want vanavond gaan we even lekker op stap. De bank die staat intussen ook hier. En je ziet Bob is er ook erg blij mee. Zij zit intussen ook onder de kattenharen, maar ach, dat hoort er nou eenmaal bij, hè. En een van de kasten hebben we hier nog een plekje kunnen geven. Is de hobbykast geworden. Cameraspullen, naaispullen, schilderspullen, tekenspullen. Staat nu allemaal netjes bij elkaar. Dus dat is hartstikke handig. Bianca die staat nu in de badkamer. Die is zich aan het opfrissen. En ik trek ook even wat leukers aan. Want ja, sorry. Dat kan echt niet. A few moments later. Als je vorige week hebt opgelet in de video, dan heb je al kunnen zien waar we wonen. Maar wij wonen dus in Loosduinen. Dat is een wijk in Den Haag en daar, ja, het is buiten het centrum, maar er is toch van alles te beleven. Namelijk onder meer het festival Loosduinen gaat los. Ja, en dat begint vanavond. Dat komt goed uit. Vanavond lekker dichtbij, dus we zijn gewoon even lopend naar het Haagse Popcentrum, want dat zit ook hier in Loosduinen. Ja. En we spelen onder meer Vijf Getuig en ja, jouw idool, Tim Akkerman. Nou, idool joh. Ik was wel vroeger fan. Ja, ze was wel een fangirl.
het is gaan lichten en de pijlen zijn begraven. Als iedereen weer wakker is geworden met een kater. Als de zon weer door het raam schijnt, maar nog niemand heeft gezien. Dat de dag weer is begonnen en het is al 3:30. Want hier is Forever Saturday! Here we go! Get you counted how much to say. There ain't no such thing as us. Nou, heb je gezien in deze video dat ik eigenlijk net pas echt in Loosduinen kon wonen. Jij woont er al wat langer, maar hoe goed ken jij de buurt nou eigenlijk? Redelijk. Redelijk? Redelijk, maar dus, je kan hem nooit helemaal kennen. Dus je zou nog wel wat kunnen doen aan ontdekking van de buurt? Zeker. Nou, Loosduinen gaat nog de hele week los. Er is van alles te doen. Orgelconcerten, theater, muziek. We zetten hieronder in de beschrijving wel even een linkje naar het hele programma. Dan kun je alles zien. Maar komende zondag, dat is dus eigenlijk volgende week, de 13e. Dan kun je de wijk heel erg goed ontdekken. En dat kan dan muzikaal en cultureel. En dat doe je op Gideons Wijsje. En nou, wat een toeval dat Gideon die staat hier gewoon erbij. Je hebt gewoon Gideon ontdekt. Nou Gideon, ik zag net al een post van jou op Facebook. Dus ik kom ook maar even met de originele vraag. Wat is Gideons Wijsje? Ja, dat is niet makkelijk uit te leggen. Maar een wijsje is een muzikale ontdekkingstocht in een bepaalde wijk. Dan ga je langs verrassende locaties en daar wordt je een verrassende act voorgeschoten. Maar je kent de act dus niet, je kent de locaties niet. En ik zie het gewoon als een prachtige hersenhandeling. Dat is één grote verrassing dus. Dat is één grote verrassing. En één grote culturele en muzikale verrassing. En waarom moeten mensen naar Gideons Wijsje komen? Ja, ik heb gekeken naar muziek waarvan ik zelf denk, dat is te gek. Dus ik hoop dat dat voor andere mensen ook is. En het is gewoon een perfecte zondagmiddagbesteding. Ik bedoel, heerlijk genieten van muziek, cultuur. Een drankje erbij hier en daar. En een prachtige wandeling door Loosduinen. Nou heb je ons de locaties al een beetje verklapt. En, Ja, nou, ja je probeerde ons natuurlijk ook te laten komen. Hè? Maar ja, helaas, wij kunnen volgende week zondag niet. Maar we hebben wel een heel goed idee. Ja, want jij hebt ons uitgenodigd. Dus we hebben al 2 kaarten. Als we die nou eens gewoon weggeven. Dan kan jij dat allemaal gaan ontdekken. Ja. Dus, Ja, toch? wil je Loosduinen ontdekken? Wil je naar Gideons Wijsje? Dan kan dat. Moet je even naar Facebook gaan. We zetten natuurlijk de link hier, ook hieronder in de beschrijving. Hier allemaal netjes samen wat je mag doen. Dan willen we natuurlijk gewoon even dat je een bericht deelt en zo. En dat is allemaal helemaal top. En dan kun je dus Loosduinen ontdekken. En nou ja, ik zei net al, wij hebben de locaties al gehoord. En dat zijn wel echt de hotspots in Loosduinen, toch? Dat zijn wel echt spannende plekken. Nou, er zijn zoveel hotspots in Loosduinen dat ik ze niet alle 23 in een wijsje heb kunnen stoppen. Dus het zijn er maar 5 hotspots. Dus dit is eigenlijk pas aflevering 1 van het wijsje. Er komen nog, komen nog 4 wijsjes. 4 wijsjes aan. Waar gaat het beginnen? We beginnen bij Kasserie Ok. Kasserie Ok, bij. Goed. Daar is ook de afsluiting. Kun je ook lekker eten als je dat wil. Een dag op 12,50 € kan gereserveerd worden. En er speelt al een band. Die is wel bekend, dat is Taps. Dat is gewoon een hartstikke leuk feestje. Tussen 4 en 6, maar als je dus mee wil lopen met de tijd, dat is verzamelen om 1 uur en dan tussen 2 en 4 heb je gewoon een echt perfecte zondagmiddag. Deep in your dream. Don't fear we. Just wash your conscience clean. And just live your dream. Nou, tot zover. Loosduinen gaat los voor vanavond. Loosduinen gaat nog de hele week los. Dus als je volgende week bij Gideons Wijsje wil zijn, kijk even hieronder in de beschrijving wat je moet doen om gratis kaarten te krijgen. Ja, 2 stuks, want wij kunnen niet. En, ja, werken moet ook gebeuren. Werken, dat moet ook gebeuren. We hebben wel een leuk feestje net gehad. Het was ontzettend leuk. Tim Akkerman was... Jij zei dat je Tim Akkerman nooit solo had gezien. Het was inderdaad de eerste keer dat ik Tim Akkerman solo zag. Hoe dan? Want hij doet het echt al jarenlang, is hij in zijn eentje. Ja, soms duren dingen gewoon lang bij mij. Bij Kane heeft het ook jarenlang geduurd voordat ik dat eindelijk eens live zag. Dat heb ik net tegen Tim ook even gezegd. Ik heb gezegd van, sorry, het was de eerste keer dat ik je solo zag. Maar hij vond het niet erg. Wat vond je ervan? Ik vond het wel goed. Ik vond het goed, ja. Oké.
Nou goed, doe mee met onze actie. En woensdag maken we trouwens bekend, hè, wie de winnaar is. Ja, woensdag dan komt er een extra video. Dan gaan we vega burgers testen. Maar dan gaan we inderdaad ook de winnaar van de actie bekendmaken. Dus je moet even voor woensdag reageren. Voor nu, leuk dat je keek. Tot woensdag. Doei! Doei!